Hey dames en heren, ik ben vandaag bij mijn opa en oma. We gaan naar buiten. Wil je weer naar buiten? Ja. Jij bent zeker aan het vloggen. Ja. Nono! Nee, je mag er niet op! Nono, ik wil kus. Nee, ons. Nee. Wil jij blijven filmen? Ik wil filmen. Nee, jij mag niet filmen. Ja, ik heb een stokje, hè? Ja. Oké. Opa, zet je nou aan de gewoon wel filmen? Ja. Wat dan? Hè? Ze was nog zo niet filmen. Wat wil je nog filmen? Hoi oma. Hoi opa. Ja, leuk. Hi Lorenzo. Hallo, ik ben op YouTube. Hi papa. Hoi mama. Ik ben papa. En hi Romy. YouTube. Ja, jullie zeggen het niet. Ik heb geen zin meer. Nee, ja, zitten we naar jou te kijken, hallo. Wil je die vastmaken? Ja, jullie. Mama! Ah! Mama, draai de camera naar Romy. Dat is de eikel die net naar beneden stoten. Mama! Lekker mooi.